Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga samen met Jack Hoogland het hebben over onder andere goud en goudaandelen. En Jack Hoogland ken ik al vanaf 2006, want hij schrijft al vanaf dat moment iedere week enkele keren in de Beursbox nieuwsbrief. Nou, we hebben elkaar heel lang niet meer gesproken en dit is de eerste keer dat we via video dat we daadwerkelijk met elkaar spreken. En heel lang zijn er heel veel lezers van de Beursbox nieuwsbrief geweest die dachten dat Jack en ik dezelfde persoon waren, maar dat ik onder pseudoniem aan het schrijven was. Nou, eindelijk een keertje samen in beeld, duidelijk dat het niet dezelfde persoon is. Jack, hartstikke welkom en leuk dat ik je eindelijk een keer op video ga spreken. Tom, helemaal wederzijds. Leuk om je weer te zien. Ja, echt, we hebben elkaar al heel lang niet meer gezien. Want ik woon vanaf 2011 hier in deze woning en je bent hier nog niet geweest. Daarvoor zagen we elkaar wel. Ja, Nee, echt ja. ongelooflijk. Ik woon in het zuiden van Zwitserland, in de buurt van Lugano, in het Italiaans sprekende deel. En ja, als je dan een keer naar Nederland, als je dan naar Nederland komt, je hebt natuurlijk, je moet familiebezoek, ouders die op leeftijd komen. En dan gaat er gaat eigenlijk al heel veel tijd in zitten. Dus meestal komen we niet erg aan andere dingen toe. Ik kan me dus helemaal indenken. En jouw familie zit natuurlijk in een ander deel van Nederland. Dus ja, het is je vergeven. We gaan het hebben over de goudaandelen, maar waar ik mee wil beginnen is, vandaag is Liberation Day in de Verenigde Staten. Nou, een groot Ja. feest natuurlijk. En waar gaat dat dan over? Voor degenen die dat nog niet weten, Trump die heeft dat gezegd dat dit Liberation Day is. En wat hij in ieder geval gaat doen, is enorm veel importheffingen gaat hij bekendmaken. Maar wat niemand nog weet, is wat nu eigenlijk die liberation, dat deel, wat dat dan is. Dat is nog steeds het grote vraagteken. Hij heeft het als een soort marketing, heeft hij gezegd, Liberation Day. En niemand weet wat nou eigenlijk de liberation betreft. Hoe kijk jij naar het geheel, Jack? Nou, ik denk dat dat liberation, dat is, ja, ik let daar maar niet zoveel op, want dat is dan zijn marketing. Maar die handelstarieven, de manier waarop ik er naar kijk is, ten eerste dat het een negatief effect heeft op economische groei, sowieso. En je ziet nu al dat de Amerikanen zijn doodnerveus, houden de hand op de knip. Ik zag vanochtend de laatste schatting van GDP Now van Atlanta Fed. Die schat dat de Amerikaanse economie dit kwartaal met 1,4% krimpt. En Ja. dat is echt een hele tijd geleden dat we dat nog eens hebben gezien. En daarnaast, wat ik dus onzekerheid troef. En een ander ding dat mij opvalt, is dat iedereen in de media, je leest in de media alleen uh, handelstarieven komen en dus gaat inflatie stijgen. Nou, ik denk dat het omgekeerd is. En de obligatiemarkt denkt dat ook. Want bijvoorbeeld de rente op tweejarige staatsobligatie in de VS, die is sinds de afgelopen 2 maanden gedaald van 4,35% naar 3,9%. Ja, en de obligatiemarkt staat erom bekend dat hij minder emotioneel, veel intelligenter is dan de aandelenmarkt. Uh, en, uh, en ja, als de obligatiemarkt stijgende inflatie verwacht, dan stijgt de rente op staatsobligaties. En het omgekeerde is het geval. Dus ik denk dat het op de inflatie, dat het de inflatie eigenlijk doet dalen in plaats van doet stijgen. En ik denk dat dat ook de komende maanden de ruimte aan de Federal Reserve geeft om de economie te stimuleren. Dus om de rente te verlagen. En als de rente nog genoeg verlaagd is en heeft nog niet geholpen, om dan nog hardere maatregelen te nemen. Ja, het is opmerkelijk. Want inderdaad, je zou dus, ja, logisch is dat de inflatie stijgt. Dat is, Ja, als je de kosten laat toenemen, dan stijgt die inflatie. Je ziet het nog niet. En ja, daar zit dan even zoiets. Ik wil niet zeggen dat de obligatiemarkt het onjuist heeft, maar ik vind het wel opmerkelijk dat het ja, zo is.
En ja, het betekent alleen ook, vooral ook, dat die onzekerheid toeneemt. Want mijn logica zegt, inflatie moet stijgen. Dat zegt de obligatiemarkt. Dus ja, ik zit in een stuk onzekerheid van, ja, wat moet ik Ja, nou doen? En dat is dan ook weer zo'n punt van, ja, waar sta je dan? Nou, Liberation Day voor mij trouwens. Ik heb het idee dat Trump de Verenigde Staten bevrijdt van zijn bevriende handelspartners. En ach, waarom zou hij dat willen? Nou, dat is omdat hij de productie in de Verenigde Staten terug wil brengen. Dus hij gaat expres die relaties met de handelspartners verknallen, om dus de Amerikaanse ondernemers te dwingen om weer in de Verenigde Staten te produceren. Om eigenlijk de Verenigde Staten een soort van economisch eiland te maken. Ik vind dat een slechte zaak. Dat vind ik een slechte zaak omdat je daarmee, stel je voor dat het lukt. Dan is ja, Amerika onafhankelijk van de rest van de wereld. Dan kunnen ze alles maken, want dan kunnen ze niet meer raken. Dat is één. Dus het zou oorlogen kunnen stimuleren. Want we kunnen niet meer raken. Als we onafhankelijk, of als we afhankelijk van elkaar zijn, dan kan je niet zomaar een oorlog beginnen. Want ja, dan heb je ineens geen chips meer. Of je krijgt geen energie meer. Dus dat ja, soort zaken. Dat is een van de dingen. Een andere zaak is, als Amerika het zelf gaat maken, kan het nooit zo goedkoop als dat het in de wereld kan. Dus ja, dan moet die economie daar wel een klap van krijgen. Maar ja, ik zou het niet vieren, Liberation Day. Ik vind het echt de ontwikkeling de verkeerde kant op. Maar hoe ja. dan ook, zeiden we net al, de onzekerheid neemt enorm toe. Nou, weet je, je kunt niet anders als belegger kan je niet anders dan gewoon de ontwikkelingen volgen en proberen te interpreteren. Ehm, en je moet nu afwachten wat Trump gaat aankondigen. Dat moet je sowieso afwachten. Maar als fabrieken, bedrijven hun productie naar de VS verplaatsen, dat is ook niet iets wat je binnen een half jaar voor elkaar hebt. Uh, ik las bijvoorbeeld, stel dat Apple zijn productie uit China naar de VS gaat halen. Als je alle toeleveranciers erbij doet. Ik zag dat ook over dat dreigement van ASML trouwens, om uit Europa weg te gaan. Daar zit een hele keten aan toeleveranciers aan. Dus je kan dat niet, je kan niet zeggen, oh, op dag 1 kondigt Trump dat allemaal aan en op dag 2 staat een fabriek in de VS. Daar gaat veel tijd overheen. En even over die inflatie, om daarop terug te komen. Ik las een zeer interessante tweet van de hoofdeconoom van Bloomberg, Anna Wong heet die. En die gaf aan, die inflatie, een groot deel van de inflatie komt uit de dienstensector. En de dienstensector, daar wordt de inflatie voor een groot deel bepaald door de loonstijging. Dus als onze grote vriend Elon Musk grote hoeveelheden mensen uitgooit, als de dienstensector onder druk komt te staan, dan dalen ook de loonstijgingen. Of misschien komt er zelfs wel helemaal geen loonstijging meer. En dat zou dan een drukkend effect op inflatie hebben. En dat drukkende effect daarvan op inflatie zou dan voor de komende tijd in ieder geval groter zijn dan het opwaartse effect van producten die duurder worden. Klinkt Uh, goed. en Ja. wat je dan over 6 maanden en over 12 maanden, hoe het er dan uitziet, ja, daarvan zou ik zeggen, dat zien we dan wel weer. Want dat is nog te ver weg om nu over na te denken. Het klinkt logisch. Dus ik moet wel zeggen, er is een rechter die gisteren uitspraak heeft gedaan, die in ieder geval dat ontslag van tienduizenden ambtenaren heeft gezegd van dat kan zo niet. Je moet de Ja, procedures volgen. Dus ja, die stap van Doge om maar zo ja, iedereen eruit te gooien, dat gaat niet zomaar lukken. En dat zou weer een vertraging. Maar ik vind het wel een logisch verhaal dat inderdaad als er zoveel mensen ontslagen kunnen worden, dat die loonsom in totaal vermindert.
ja, dan zou dat inderdaad die inflatie wel kunnen beperken vanuit het loon. En wat er wel een inflatiedruk geeft, is natuurlijk alle producten heel veel duurder Ja, worden. absoluut. Maar aan de andere kant zie je dat heel veel mensen gewoon zeggen: ik koop helemaal niks meer nu, want ik weet niet wat de toekomst Precies. ons geeft. Ja. Dus ja, die En groei of krimp van de Amerikaanse economie, 1,4% is eigenlijk in zo'n snelle tijd is dat al is echt enorm. aanzienlijk. En ik vrees dat het volgende kwartaal wel eens 4% daling kan gaan geven. En ja, dan hakt het er wel heel, Nou, heel erg. Tom, om je een indicatie te geven hoe hard het gaat, dat GDP Now, dat is een model van de Atlanta Federal Reserve, dus het is van de centrale bank zelf. En die passen dat cijfer, dat wordt aangepast op basis van de binnenkomende data. En dat was 2 maanden geleden, was het nog het begon 2 maanden geleden. Ieder kwartaal begint dat ergens na een maand beginnen ze dat model, voor dat kwartaal beginnen ze de verwachting te doen. 2 maanden geleden was het plus 3,9%. Dus dat is in 2 maanden tijd een verwachting van plus 3,9% is omgedraaid naar een verwachte krimp van 1,4%. Dus dat zijn 5,3 procentpunten die je dan even in Ja, 2 maanden tijd. Nou, dat is dan wat die onzekerheid in de VS doet bij ja. mensen. Je Ja, en dan zag, zijn wij beleggers. En wij moeten wat als belegger. ja, En een van de dingen die ik zelf promoot, en jij ook, is goudaandelen. En ja, daar wil ik het toch over hebben met je. Want ja, goudaandelen in het totaal zeg ik in ieder geval, ja, die zijn interessant. Maar er zijn natuurlijk goudaandelen waarvan je zegt, van, ja, dat is misschien niet handig. Kijk, een goudaandeel in Afrika, in Mali, dat is een ander verhaal dan een goudaandeel in Canada of de Verenigde Staten. ja, Maar dan zijn er wel de nodige kanttekeningen zetten. Dus niet ieder goudaandeel is interessant, toch? ja, maar moeten we niet eerst een stapje terug naar goud zelf? Ja, dat is ook Eh, goed. Ja, nou ja, je ja, hebt helemaal gelijk. Laten we eerst eens kijken van, is goud überhaupt interessant? Want ja, de dollar en de euro, daar kunnen we wat over zeggen. Maar goud is natuurlijk geld. inderdaad. En ik heb wat goud betreft een hele simpele stelling. Eh, als, dit is gewoon de leidraad voor mij. Als eh, politici, dus regeringen, hun begroting op orde houden en als centrale banken de rente genoeg, een stuk of 2% boven het inflatieniveau houden, dan is er geen enkele reden om goud te bezitten. In mijn ogen. Ik weet niet of jij het daarmee eens bent, maar dat is eh, Nou, laat ik mijn daar insteek. direct iets over zeggen. Ehm, er is dan voor speculatiedoeleinden geen enkele reden voor. Ik ben wel van mening zelf dat spaargeld heb ik liever in goud dan in euro's op de bankrekening. Dus Precies. voor mij, ik heb altijd goud. Soms is het meer, soms is het minder. Maar ik heb het puur als spaargeld. Ja. En daar blijf ik bij. Voor Ik mij is wil ook nooit. fysiek goud is voor mij ook spaargeld. Ja, oké, Eh, zijn we het eens? maar als jij als een centrale bank, zoals het vroeger in de jaren 80 was, de rente hoog genoeg hield en een procent of 2 boven het inflatieniveau en je kreeg een spaarrente die hoog genoeg was, dan was er niet veel reden om goud te bezitten, omdat er dan niet veel reden is voor goud om te stijgen. En maar de realiteit is gewoon dat overheden zich in de schulden steken. De VS voorop, maar in Europa is het ook gewoon een drama. Uh, als je kijkt naar Duitsland, dat was het enige land dat nog afstevende of tenminste dat nog afkoerste op een begroting een begrotingstekort van 0% of een begrotingsevenwicht. Uh, ja, dat hebben ze gedaan ten koste van een infrastructuur en ten koste van hun defensie. En nu moeten ze dat loslaten en gaan ze zich toch in de schulden steken. En als je kijkt naar Frankrijk en Italië, met begrotingstekorten van 5, 6% en de staatsschulden van dik boven de 100% en geen enkele
Er is geen enkele motivatie om daar iets aan te doen. Iedere keer als ze daar iets aan willen doen, dan is het meestal is het door belastingen te verhogen. Dus je ziet geen enkele motivatie om dat op te lossen door hun uitgaven te verminderen. En als je dan weet dat ze bijvoorbeeld die uitgaven 56% van het bbp zijn in Italië en Frankrijk, dat is eigenlijk gewoon te gek voor woorden. En als het over goud gaat, ik denk, ik zie eigenlijk die verkiezing van Milei in Argentinië zie ik als een soort graadmeter. Ik heb jaren geleden een lang artikel gelezen over de goudstandaard. Uh, de crux van dat artikel was dat dat de goudstandaard is niet iets wat beslist wordt, wat politici op een bepaald moment beslissen, want dat willen ze niet. Het is op een bepaald moment hebben mensen er zo genoeg van dat ze eisen dat politici weer op een verantwoordelijke manier de begroting gaan voeren. En daar zie ik die verkiezing van Milei zie ik als een soort eerste stap. Als een soort bewijs dat dat inderdaad zo is. Want Milei beloofde de bevolking dat hij zijn pijn zou gaan doen. En toch werd hij gekozen. Ja, en omdat die pijn daar zo groot was, dat de pijn die hij zou gaan doen Inderdaad. minder Ja, erg was dan de pijn die die anderen zouden veroorzaken. En dat is ja opmerkelijk. die Zo pijn die werkt duurde het. al 10 jaar. En die werd alleen maar erger. En Milei zei, ja, ik ga het oplossen. Maar dan ga ik je wel het eerste jaar heel veel pijn doen. Uh, en ja, die kant moet het gewoon. Het gaat een keer die kant op dat je terug naar een soort goudstandaard gaat. Maar dat gaat dan wel komen vanuit de bevolking die dat eist. Ja. Ja, het populisme van eerst, ik stem omdat ik boos ben en ik stem dus maar om de zaak te torpederen. Dat hadden ze al gehad in Argentinië, dat Ja, werkte niet. En nee, toen was het, ja, nu moet je echt de zaag erin. En ja, het werkt, dat is het dat klopt. opmerkelijke, hè? Het Ja, werkt echt. En wie had dat een jaar geleden gedacht, dat je zo keihard zou ingrijpen en het nog werkt ook. Dat ja, zouden we meer moeten zien. Dus dat zou misschien iets zijn om een volgende video eens over te gaan maken. Dat we ja, eens dieper ingaan op hoe dat ja, in Argentinië eruit ziet. Hey, nu toch naar aandelen wat mij betreft. ja. Want niet ieder aandeel is een geschikt aandeel. Wat kan jij daarover zeggen? Nou, ten eerste, je hebt, als het over goudaandelen gaat, je hebt goudaandelen van producenten van bedrijven die mijnen in ontwikkeling hebben. En je hebt exploratieaandelen. Dus van bedrijven die bezig zijn, die geen goud produceren, dus geen winst maken, maar die zich richten op het ontdekken van goud. Als je exploratie is het hoogste risico, hoogste rendement, hoogste potentiële rendement. Bedrijven die produceren en die hun productie weten te doen groeien, die hebben ook een enorm hoog rendement, potentieel rendement. Dat zijn bedrijven die winst maken, dus minder risico met zich meebrengen dan bijvoorbeeld een exploratieaandeel. En wat je nu ziet, ja, voor een goudaandeel, voor een goudproducent geldt, heel simpel, als de goudprijs met $100 stijgt, dan heeft zo'n bedrijf $100 extra omzet zonder dat ze daar kosten voor moeten maken. Ja, dat is dus nu die Dus, hefboom die positief werkt door die hogere en goudprijzen. dan krijg je een soort hefboomwerking en je ziet dat nu. Je ziet dat nu vooral de laatste 6 maanden, zie je dat de laatste 2 kwartalen zie je die winsten van goudproducenten echt hard stijgen. En ook tot een paar maanden geleden werd dat eigenlijk genegeerd, voor een deel. Omdat ja, in mijn ogen beleggers, de grote massa beleggers, blind richting tech, blind achter die AI-hype aanging. En nu die hype voorbij is en nu de onzekerheid daarover over die AI-hype groter is, zie je dat beleggers meer om zich heen gaan kijken en naar andere soorten beleggingen gaan zoeken. En daar profiteren onder meer goud- en zilveraandelen ook van.
Ja, want die zijn eigenlijk achtergebleven ten opzichte van de prijsstijging van de onderliggende Absoluut. waarde. Ja, En inderdaad, AI-aandelen nu niet meer populair. De Big Seven aandelen ook niet. ja. Een Tesla, wat al meer dan 50% van zijn waarde heeft Dat is verloren. de Magnificent Seven, Tom. Hey, Ja, niet Magnesia, sorry. Ja. Magnificent, ja. Wacht, Magnificent. Ja, Maar de grote glans is er wel af. ja, En ja, dan zijn nu beleggers aan het zoeken, wat is nou achtergebleven? Ja, en is het logisch, tijdens die onzekerheid die we nu zien in het begin van die Trump-periode, dat ze toch naar goud gaan kijken. En dat ja. zien we in de fysieke goudprijs, maar dat zien we ook in aandelen. Alleen, ja, het is niet dat alle aandelen direct interessant zijn. Het is ook niet dat alle aandelen achtergebleven zijn of goedkoop zijn. Dat is dan ook wel even van belang voor beleggers. Je kan maar niet zomaar alles kopen. Nee, maar dan kan je in geen enkele sector, je kan nergens zomaar alles kopen. Maar tegelijkertijd is het wel belangrijk, vind ik, met goudaandelen, als je goudaandelen interessant vindt en je belegt daarin, vind ik het zelf, het blijft een onzekere, mijnbouw blijft een onzekere business. Er kan altijd zomaar van alles gebeuren bij zo'n bedrijf. Uh, Ook buiten hun schuld om. Dus dat blijft altijd. En dus is mijn devies altijd: je kan, als je 5000 euro hebt, beter vijf aandelen, in 5 aandelen 1000 per stuk stoppen dan in één aandeel 5000 stoppen. Helemaal mee eens. Ik heb ooit aandelen Barrick Gold gehad. En die hadden met name één mijn, nou, daar hadden ze hun grootste winst uit. En die Ja, mijn ligt onder water. Nou, dat aandeel heeft gewoon 10 precies. jaar lang niet gepresteerd. Dus Ja, de verspreiding is daar goed, ja. ja, absoluut. Dus ja, wij hebben bijvoorbeeld, ik heb nu, je ziet nu nog de koersen van goudaandelen, vooral van goudproducenten, zijn nu goed aan het stijgen. Maar je ziet nog steeds, uh, bijvoorbeeld een goudrapport dat wij hebben, een goudaandelen groeirapport. Daar hebben we 3 aandelen voor geselecteerd van middelgrote producenten. Tussen klein en middelgroot, die nu richting middelgroot gaan. De kenmerk van die producenten is dat ze hun productie, dus dat ze goud produceren, dat ze winst maken, maar ook dat ze productiestijging in het verschiet hebben. En dat hun productie eigenlijk al aan het stijgen is. Dus daarmee profiteren ze dan van die stijgende goudprijs, maar ook van een stijgende productie tegelijkertijd. En dan heb je een extra hefboomwerking. Maar het mooie is, die aandelen die zijn de afgelopen half jaar die hebben al een prachtige koersstijging gemaakt afgelopen half jaar. Maar ze zijn nog steeds super goedkoop. En dat komt gewoon omdat die winst zo hard stijgt dat de koers het eigenlijk niet bij kan houden. Ja, Dus ze dat biedt blijven, kansen. qua koers-winstverhouding blijven ze gewoon enorm goedkoop. Toevallig sturen we nu een verkoopsignaal vanmiddag uit voor een ander aandeel dat niet in dat rapport zit. Van een ander goudaandeel, dat ook enorm in koers is gestegen. Dat hebben we in 2022 geselecteerd en dat noteert nu ruim 200% hoger. Uh, en dat aandeel noteert nu een 20 keer de voor komend jaar verwachte winst. Dus nu hebben wij gezegd, ja, dan kunnen we die winst nu beter even pakken. Want die 3 aandelen die we in dat goudaandelen groeirapport hebben, daar zijn de koersen ook van aan het stijgen. En dat zijn ook bedrijven die winst maken, die enorme winststijgingen realiseren. Maar die koop je voor 7 keer, nog geen 7 keer de voor komend jaar verwachte winst. Dus is eigenlijk bijna 3 keer zo goedkoop. Dus dan is mijn stelling, dan kunnen we beter die winst pakken en, en profiteren van hoe goedkoop die 3 goudaandelen zijn. Ja, mee eens. Hey, en ik zal in de beschrijving van de video de link naar jouw goudrapport Oké. aangeven.
Ja, 3 aandelen, dat is mooi. En ja, goed, een koerswinstverhouding van 107 lijkt mij ook heel mooi. Maar ik zal het er in ieder geval inzetten. Dus kijkers die zeggen van, hey, daar heb ik interesse in. Je kan het in de beschrijving vinden. Jack, ik wil eigenlijk de video, maar het gesprek maar eens beëindigen. We hebben al een hele tijd zitten spreken, anders wordt het al een hele lange video. ja, dat Ik klopt, wil je ja. heel hartelijk Ja, bedanken voor je aanwezigheid. Ik wil je vragen om binnenkort dat we een video maken over Argentinië. Ik denk dat dat een hele dat is leuk, interessante ja. video kan worden. Want Ja, ja, daar kunnen we dan toch eens een keertje wat dieper op ingaan. Omdat dat iets is wat in Europa niet zo heel veel besproken wordt. En in Nederland eigenlijk ook niet. Dus dan is het misschien mooi, in België trouwens ook niet. Dus misschien maar mooi om daar eens hij is eventjes in wat dieper Frankrijk op in. proberen om een paar miljard te bezuinigen. Ja, Dus gaat het land plat. ja. Nou, Dus, ik denk dat op dit moment een Milei-aanpak in Europa, waar dan ook in Europa, nog niet gaat landen. nee, Daar is het nog te vroeg voor. Maar ik wil wel, ja, ik denk dat het goed is om te zien op ja, welke wijze hij het toch voor elkaar heeft gekregen om dat land, de economie van dat land, weer een zet de goede kant op te geven. En dat het eigenlijk ook zo zou moeten, ook bij ja, ons, want we leven ja, op de grote voet en dit inderdaad. kan en moet anders. Hey, dankjewel Heel en graag ja, gedaan. tot binnenkort. Oké, komt helemaal Goed, goed. Oké, hey, hoi. houdoe. Hoi.